volgende week gezellig op mijn feestje? Weet ik niet. Alleen als Roy niet komt. Roy, wie is dat nou? Mijn vriendje. Maar ik ga nooit meer met hem spelen. Maar waarom dan, Rick? Nou, we waren laatst samen aan het spelen. Met mijn tractor. En ineens maakt hij hem kapot. Dat is toch niet aardig? Maar hoe kwam dat dan, Rick? Dat hij stuk ging. Deed hij dat ik expres? Weet ik niet. En heeft hij sorry gezegd? Ja, hij zei sorry. En dat hij hem zou maken. Maar ik wil toch nooit meer met hem spelen. Nou Rick, dat is eigenlijk niet goed van jou. Van mij? Van hem zul je bedoelen. Hij zalft de steen. Door deze steen zal hij voor altijd blijven denken aan de droom aan God. De Heere God heeft zelf verteld dat hij voor Jacob zal zorgen. De Heere God zal met hem meegaan. Dan geeft Jacob deze plek ook een naam. Bethel. Dat betekent huis van God. Jacob gaat ook iets beloven. Als God met mij is, mij beschermt en voor mij zorgt en ik op een dag terug zal gaan naar mijn vader en moeder, dan zal die God mijn God zijn. Dan gaat Jacob weer lopen op zoek naar zijn familie. Naar oom Laban. Is hij alleen? Nee, niet alleen. God is bij hem. Is God boos? Nee, God belooft voor hem te zorgen. God houdt van hem. Is Jacob nog verdrietig? Nee, Jacob is blij. Hij mist wel zijn vader en moeder. Maar de Heere God is bij hem. En dan gaan we nu samen zingen. Het lied Blij, blij, mijn hartje is zo blij.